Het is vanavond verkiezing in Brugge voor de Westlandse ambassadeur van het jaar. Wie volgt Wim Liebert op? En Gregory van het Leijcenter van Rock'n'Roll Exclusives in Kortrijk zegt altijd: als je een event hebt of als er iets te doen hebt, stuur mij maar. Dan zie ik of ik u een mooie wagen kan meegeven. En ik mag nu een wagen gaan ophalen. West? Goed, en met u? Ik zeg. Wat is dat? Porsche. Porsche Boxster S. Oké. Okay. 349 pk in een van de lichte Porsches. Dus het is wel niet echt cabrio weer, maar het is wel een cabrio. Gregory is toch een toffe haast. Hè. We doen ons best. Ik vermoed dat het deze is. Hoppakee. Een white one cabrio. Die hinder is en hij kan open en dicht. Wat? Ja, ja! Dat vind je leuk, hè, vriend? Ja. Zo snel dat wij thuis zijn. We gaan snel thuis zijn, hè? Ja. Ja, ik weet. Dat, hoe komt dat? Hoe komt dat we snel gaan thuis zijn? Ja. Ah, wonder dat we een Porsche hebben, hè? Wat? Die is even snel als de fiets, de Porsche. En de step is nog sneller. Ja, de step is nog sneller, echt? Moeten we morgen ook naar school brengen? Met de Porsche? Ja. Ja. Yes! Dan ga ik de eerste zijn! Ja, ik denk ja. Het wel. Ben je weer met de vlog? Alles goed? Oh, verdikke! Oké, kijk. Weten, proper, wij proper. Wat? Door Suzanne? Echt? Ja, dat gaan we dat straks meteen. Wat gaan we nu doen? We zijn in Kortrijk aan het werken. Tot morgen, Cleo. Tot morgen. Doei. En nu moet ik naar Brugge. Ah, hier. Dag Hannes. Ik verlang voor YouTube, hè. Kijk eens toch naar YouTube. Jo, actief, ja, actief. Moet, moet dat winnen vlog, maar zit er nu in. Allee. Zijn win, man. Meer een beat van muzikant, kun je dat niet uit dat voelen. Ja, ho. Is dan ja, ho. Het is ook wel bereikt, hè. Kom. Ja, maar als sportman nu een beetje realistisch is, wat komt er meest in de media nou? Wie ga je stemmen eigenlijk? Ik heb niet gestemd. Oei. Ik heb te veel weg geweest, dus ik heb maar op afstand gevolgd. Ah, ja. Oké, okay, toch even uitleg geven. Hier achter mij, al die mensen zijn hier vanavond vanavond is de verkiezing van de Westlandse ambassadeur. Ik ben genomineerd. Even wachten. En het was nu met receptie en blijkbaar gaan alle mensen naar boven. Want het is nu een etentje en dan ook verkiezingen en zo. Debra ging meegaan, maar het is last minute toch beslist om thuis te blijven. Dus ik moet hier wel alleen socialiseren. Maar boos, dat is goed, hè. Dat is vier weken. Dat ziet er hier top uit. Maar Kevin aan, een beetje... Absoluut, zou wel zijn. Wie had er wind bij? Geen idee. Maar je moet wel zeggen wie dat er wint. 125 jaar, dat is al heel oud. 15 landtitels. Wie dat er gaat winnen? Voor mij mag het Emma Meeseman zijn. Maar zij is hier niet, dus het gaat Niels de Stadsbaas zijn. Anders ging ik hem hier niet zien. We zijn er een teuren. Nee, ja. Ze hebben gezegd, Niels, ga je komen? Ja, gezegd, Nenk, maar je wint. Ja, maar je moet er zijn. Dus Niels, zij is hier. Voilà. Nee? Maar dat is aan mijn hand, dat is aan mijn hand. Ik wist niet dat Niels anders zou gaan komen zijn. Hé, Niels, dat hoor je. Dat hoor je, Niels. Dat hoor je. Dat hoor je.
ik wist dat het zeker. En de winnaar is Niels de Stadwaal. Want zeg die. Zie, maar het is al zo doorzegd een spelletje, ja. Al die verkiezingen. Dat zou wel zijn, absoluut. Maar met een luttige tafel, met zo'n jut van de hand. Ze zitten allemaal daar, al de genomineerden die er klopt. En kan je eens die bloem weggenomen? Ja. Kan je vandaag? Ja. En de ouders van Emma Meesman zitten er ook. En je zelf in stand? Ja, normaal gezien, het ding stem ik ofwel in mijn eigen, ofwel niet. Te eerlijk, ja. Maar ik heb van de jaren twee nagestemd die ook aan mijn tafel zit. Ik heb er de vest ook gezegd. Ik ben vrij grote fan van Delphine Persoon. Omdat er zit een splinter in mijn duim. Ik ken een pleine uit mijn hiel. Kun je dan een pilletje voor schrijven, alsjeblieft? En ook voor mijn verdriet is er niks dat je kunt doen. Het zit verzegers nog en lalalala. Er is iemand aan het zien. De laatste trop, niet gewoon, maar een foto met de gouverneur, stel je voor. Het was echt een super toffe avond. Ik zat naast Karel van Nieuwkerk en naast Niels de Stadsbader en de broer van Niels, Kevin. En echt super aangename mens, echt tof. Maar nu naar huis, met de Porsche, nog een tof ritje tegemoet. Voilà, goed thuis geraakt. Eén keer geslipt, het was de bedoeling. Het is glad, hè. Dan kan dat makkelijk. Het is 12 uur, nog redelijk deftig uur, ik had niet verwacht. En morgenochtend vroeg op van trainen bij Gymloft. Sorry voor de kaduke camera standpunten. Ik heb me afgevraagd, ik moet misschien eens investeren in stabilizers of zo, maar ik weet niet hoe groot dat die dingen zijn en of ik dan ook zelf kan rondlopen met zo'n stabilizer. Dat de vlog niet meer zo schokkerig is, snapte? Goedemorgen, het is niet te geloven hoe snel het ochtend is. Tijd om te trainen. 3, 2, 1, let's go! Gooi door je benen. 5, 6, 7, 8, 9, 10 en draai. Hop! 1, 2, 3, 4, 5, 6, kom op! 7, 8, 9, 10 en door. Hop, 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 hop. En voor 6, 20 keer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Let's go, door, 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 door. Hop, hop, hop. 12 keer. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nog 2. Hop, hop en stop. Oké, door, 100 meter. Let's go. Hey, maar Hals, kom maar Hals. Kijk vooruit, kijk vooruit. Hop, hop, hop. En nog, en nog. Zit naar 50 meter, let's go. Nog 20. Oké, hop, snel, snel. Go, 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 go. Laatste 30. Hop. Godverdomme. Go, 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 kom maar, hop. Iets sneller. Onder 3 minuten, 2, 3. Allee, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, kom maar, 18, 19, 20, laatste 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go, hop, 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 loop ons, loop, kom op, kom op, hop, omhoog, 1, 2, 3, perfect. 4, nice, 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 nice. Hop, 5, let's go, let's go, let's go. 6, nice, hop, en duwen. 7, hop, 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 hop. 8, je hebt er bijna, laatste 2. Door die benen, 9, laatste, go, go, go. Hop, push-ups hier. Hop, nog 5, en dan zij er. 1, 2, 3, 4 en 5. Nice, 20 seconden eronder. Top. Hij heeft flow van.
Het is hoesap. Pas op, want... En nu, hup, kom aan, de deur, hup, die vallen, hup, kom aan, nog 3, 2, en stop, oké. Dat was een heftig trainingsje, om de dag mee te beginnen. Vandaag voor de rest op het programma 2 lezingen, eentje bij Vives in Kortrijk, voor docenten en zo, en dan vanavond bij Modulaar in, op de Spaanse Safari. Hallo iedereen. Zoals jullie misschien al gezien hebben bij de vorige vlogs, ik verkoop ruimte in mijn vlog, ter voordeel van de warmste week. Ik heb al een aantal plekjes verkocht en deze week is het aan Jean. Ja. Zelf ook een vlogger, dacht ik, hè? Ja, in bescheiden mate, ja. In bescheiden mate. Wat bedoel, als ik mijn subscribers vergelijk met die van jou, is dat heel bescheiden. Maar elke week maak ik een vlog, dus ik zou zeggen, subscribe maar op mijn vlog. Zeker doen. Ja. Maar het is niet alleen daarvoor dat je een stukje gekocht hebt. Nee, zeker niet. Ja. Ik ben hier voor Digi. En Digi is een verhaal dat ik een jaar of 2 geleden ben gestart. Ja. Ik voel dat heel veel mensen moeite hebben met die digitale trein die voorbij raast. Hé, en dan vooral mensen die 50, 60, 70 jaar oud zijn, die zijn niet meer mee. Klopt, Het was mij te doen van, ik werk in de informatica en voor mij is het allemaal evident. En ik denk dat dat voor die mensen niet evident is. Dus zijn we gestart met het Digi-project. En Digi heeft onder meer Digi-cafés. En wat doen wij in Digi-cafés? Vooral in West-Vlaanderen. Ja. We zitten op café, letterlijk. Ja. En gedurende 2 uur, meestal zit ik daar of een medewerker van mij, dat zijn helpdesk-medewerkers, geschoolde IT'ers, die zitten daar en iedereen mag komen met vragen over zijn tablet, zijn smartphone, of zijn, alles wat hij kan dragen, zeg ik altijd, mag je meebrengen. Eigenlijk wat mijn moeder doet bij mij, als ik langs ga bij mijn moeder. Voilà, en eigenlijk een beetje daaruit gegroeid, oké, want als ook ik naar mijn ouders ga, dan ben ik de eerste half uur bezig met van, herstel ik de printer en mijn netwerk gaat niet, dus om dat tegen te gaan, zeg ik van, kom naar een Digi-café, we zijn daarmee gestart in Roeselare. Ja? Ondertussen zitten we al in Diksmuiden en in Anzenhem en de omstreken. Amai. Dus het groeit. Dat is een succes? Het is een succes. Het is bescheiden, maar je krijgt er heel veel voldoening van de mensen. Dat kan de mensen zijn hopen. En het unieke aan het Digi-verhaal, aan een Digi-café, is dat ik heb niet graag dat de mens 2 keer hetzelfde komt vragen. Mm-hmm. Dus ik probeer dat heel eenvoudig, met metaforen vaak, met een kast en een stoel uit te leggen. Ja, snap het. En meestal op het einde van, iedereen krijgt ongeveer een kwartiertje de tijd, op het einde van dat kwartier is iedereen geholpen. Ja. Dus dat is de bedoeling. Mooi. En we willen een beetje uitbreiden, want ik krijg heel vaak de vraag van, kom je ook niet thuis, want mijn wifi gaat niet en mijn printer gaat niet en mijn vaste pc van 7 jaar oud, die werkt ook niet meer. Dan wel een beetje, mijn haar komt al een beetje recht aan, maar je kent het, Windows 97 of zo. Windows 95. Ik ken dat nog, Dus voorlopig doen we dat niet, maar die vraag die blijft maar komen. En heel concreet ben ik nu op zoek naar jongeren. Ik zal altijd jongeren die het goed kunnen uitleggen, dat moeten geen geschoolde IT'ers zijn. Okay. Mensen van 16, 17, 18, 19 jaar ouder, niet-studenten, die mogen ook meedoen. Ja. Maar jongeren die zich gedurende een maand, in 1 maand ongeveer 1 uurtje, maximum 2 uurtjes, kunnen vrijmaken. En die gaan tegen een vergoeding uiteraard. Langzaam bij mensen in hun buurt, mensen die hulp gevraagd hebben. Maximum een half uurtje. En ik ben op zoek naar mensen die zich daarvoor willen engageren. Allee, hopelijk zijn er bij mijn kijkers een aantal mensen die zich geroepen voelen om dat te doen. Ik denk dat deze is vooral het publiek, jong publiek. Ja. Mensen die geïnteresseerd zijn, die kunnen gaan naar digi.be/ikdoeme. Sta hier. Ja. Voilà. Dus dat is mijn oproep. Super. En ik had daar met plezier wat centen voor over. Echt? En hoeveel dan? €120. €120? Ja. Super bedankt. Graag gedaan. Voilà, we zijn met de Vives. West. Hoe gaat het? Dat is ook West. De vorige spreker was Ish, hij heeft een fanclub meegebracht. Ik kan nog wel werk te doen, bezig. Hopelijk hebben jullie allemaal een heel interessante voormiddag achter de rug. Zijn de maag is goed gevuld. Dat is minstens een beetje te vlog. Dat is allemaal heel interessant. Dank u wel. Ik ben al bezig met vanavond. Wat vonden we van mensen? Was het in orde? Oké, ik kom even verder. Dank u wel. Dat was tof. Oh, wat een kak weer. Regen? Ja, regen. Ik ging nog de Porsche dronen, maar dat gaat niks meer zijn. Jammer genoeg. Rij, papa moet weer weg. Rij, kom hier. Rij. Wacht, mama, wacht. Rij vindt dat niet erg dat ik weer weg ga. Hij is toch bij zijn liefste mamatje, dus...
Maar hij gaat papa ook totaal niet missen vanavond. Hij is dat gewoon dat papa altijd weg is. Hij hoort zelfs niet wat ik aan het zeggen ben. Hij weet dat ik aan het vloggen ben, want het interesseert hem echt niks. Zie je dit? Hij ziet zijn papa niet meer zo graag, denk ik. Jawel. Wat? Jawel. Waarom kom je dan niet? Van mama. Allee, dan ga ik de vlog afsluiten. Krijg ik toch nog een dikke knuffel bij jou? Ga je lief zijn voor mama vanavond? Ja. Ja? Heb je weer bieslook gegeten? Nee. Vredekaas. Nou, er zit er ook bieslook in. Nee, ga niet. Er is iets te doen van Modelaar. Mijn partner is bij Smaal Safari. Ik moet er een lezing geven. Dat was het. Bedankt allemaal. Ja. Misschien nog een klein woordje toelichting worden, omdat we met Modelaar hier een stuk ingestapt zijn. Hè? Toen dan Hannes met zijn team een paar maanden geleden. Oké, okay, iedereen klaar voor de laatste dag van deze hectische week? Oh, my kus. Deze ook. Als je dan weer 7 keer slapen is op een dag, dan concentreren. Ik ben aangekomen in Brussel, dicht bij het kantoor, is het Noordstation van Brussel. En we hebben daar afgesproken met Dr. Ideologie, want dat is een Waalse influencer. En we gaan een filmpje opnemen met hem voor onze klant Fable Finn rond money muling. En dat moet gebeuren in het Noordstation. Oh, ça va? Très bien. Hi Dimi. Dank je. Ja? Je vais pas faire le papa ici. Ah, c'est pas mon vlog, hein? Oui, yeah, it's from doing the dad here. Sachez que vous faites blacklister par les banques. Zie je een Porsche misschien? Jawel. Maar. Wat? Kom. Niet te weinig. Hallo Matty, je reactie was al priceless. En Matty, beval het? Zie je niet besaamd? Maar dan met je queen op de achtergrond. We zijn onderweg naar een immersive experience, de Monet Immersive Experience, een nieuw evenement in Brussel. Het is persvoorstelling. En vanuit onze Smaal Safari interesse willen we toch wel eens zien hoe zij dat organiseren. Je moet het gewoon nog vinden. Het is hier, voilà, in de Horta Galerij. We zijn maar een groot uur te laat. Dat is de immersive experience, dat je alle video's op de muren gemapt en op de grond gemapt. En zo krijg je hier het verhaal van Monet te zien, voor een half uur aan een stuk. En dan is er nog wat VR experience boven en nog wat uitleg, etc.
altijd ambetant om VR te tonen in beeld, maar het is echt super rustgevend. Je wordt meegetrokken in de schilderijen van Monet, ze komen helemaal tot leven. En het is tof omdat je kunt je echt wel verplaatsen naar die tijd in 1871, naar dat schilderij, naar het moment waarop dat schilderij werd genomen, hoe dat het leven toen was. Ik vind het echt heel knap gedaan. Ik vind zelfs beter dan de experience, de grote experience waar je in staat. Ik vind dit intenser. Tof. En wat vind je van Kleven? Ja, tof. Ik word wel een beetje draaierig. Nee, ik hoop constant door die beweging. Ja. Instagrammability is overal hoor. Het is een immersive lichtinstallatie dat ze in Dubai al gezet hebben en Londen, en die staan nu hier in Brussel. Maar die heeft natuurlijk wel effect s'avonds. Hè. Overdag is dat niet echt tof, hè. Bye. 16:30 op vrijdag. Ik ben net in Kortrijk aangekomen. Het is hier mega file, dus ik heb me snel geparkeerd. Ik ga straks met de fiets rij halen. Ja, je zou denken, de week is gedaan, het is vrijdag. Maar helaas is het nog niet vandaag. Ik moet nog naar een boekvoorstelling vanavond van het gekste land van België. Ray gaat mee met mij, Deborah gaat mee met mij. Het gaat wel tof zijn, maar ik moet eerlijk zeggen dat ik vanavond toch liever in mijn zetel laat zitten. Oh, er is iets geweldig gebeurd. Ja, wat? Ja, ik weet het wat. Oh, moet ik dan naar Gent? We waren al halverwege naar Gent toen dat ik toch voor de zekerheid nog eens controleerde of dat het wel echt vanavond was. De boekvoorstelling, en het blijkt pas 19 december te zijn, de datum was verzet. Ja, Warre. Ja, hallo. En dus... Nee, hallo. En wij zijn in Kortrijk geweest en dan hebben wij superveel geweest. Maar eindelijk hebben wij niet zoveel naar met onszelf geweest, maar blijf. En de monsterwielen zijn wel super leuk. Ah. Dat is niet altijd dat wanneer ik kijk dat op tv en soms een keer Back als Bende van de tv en soms een keer Papertwaal en... Nee, ik was gewoon de vlog aan het afsluiten. Een keer Roadster Racers. En baby bombs. Well, dat is eigenlijk gewoon. Wil je nu een review aan doen van Nickelodeon? Van de reclame. Dus. Zijn babyborn is reclame, ja. Jij wil dat van Sinterklaas krijgen, hè, zo'n babyborn? Ah, nee! Luna! En ik spaghetti monster heb ik al. Kijk maar naar dat. Ja, dat is het spaghetti monster. Bons wat, mijn zoon wordt dus gebombardeerd met reclame. Stop daarmee. En kijk ook Ninjago. Ninjago. Ray, ik was aan het vloggen. Dus we waren halverwege naar Gent toen we beseften. Ja, en we hebben ook naar Gent superveel gespeeld. En ook superveel een draaimolens. En ik... Hé, hey, ik ben wel over tv bezig. Dus... We gaan niet over... Oh, schatje, wat hard. Sorry, schat. Ben je boos op mij? Ben je boos op mij? Nee. Ik en ik heb op tv. Ray, maar nu moeten we echt de vlog... Nee, nu moeten we echt de vlog afsluiten. Want anders gaat dat hier blijven duren. Het is al een super lange vlog. Dus nee, wacht. Bedankt voor het kijken, iedereen. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik ben blij dat ik in mijn zetel kan zitten vanavond. Alhoewel dat dan nu vrij raar is om te zeggen, want ik ben nu eigenlijk de vlog aan het monteren, dus nu ben ik niet relaxed in mijn zetel weer aan het werken. Ik hoop dat ik misschien 2 uurtjes nu even op mijn gemak in de zetel kan zitten, laat het mij zo zeggen.